Hallo beste mensen, vandaag gaan we een kijkje nemen bij de jaarmarkt in Geroede. Heeft u al een idee wat u gaat doen op de jaarmarkt? Nou ja, ik dacht dat het ook rommelmarkt was en misschien oude ambachten en een terrasje met een lekker drankje en een hapje. En heel veel mensen, dat is ook al leuk voor de sfeer en het is mooi weer, dus dat is ook aangenaam. Ja. Is het al druk geweest? Ja, het is al een hele dag heel druk geweest. Ja. Heeft u al veel verkocht? Ik heb al heel veel verkocht, gelukkig. Ja. Is de sfeer een beetje gezellig? Ik vind het heel gezellig, maar ze mogen wel een beetje leukere muziek draaien. Hoor. Hallo meneer, wat vindt u van de jaarmarkt? Druk en gezellig. En heel veel mensen die het hier heel leuk vinden. Want iedereen die kijkt hartstikke blij. Dus ik denk dat iedereen het heel leuk vindt. En heeft u al veel luisteraars gehad voor Scheldmond FM? Ja, er zijn al heel veel luisteraars die komen dan kijken als wij op een locatie-uitzending zijn. En dan kunnen ze kijken hoe wij het allemaal doen. En dat vandaag hebben we nog iets extra's, want dan kunnen kinderen die kunnen prijzen winnen. Vrijkaarten voor de Circus Drents, die hebben we gekregen en dan mogen we die weggeven aan de luisteraars. En dan komen de mensen die komen een keertje kijken en die willen weten van ja, hoe draait dat nou? En nou, dan kunnen ze even in onze mobiele studio even kijken hoe het allemaal in zijn werk gaat. Als je hier nog nooit geweest bent, dan moet je een keer gezien en anders weer geproefd hebben hier. En geheid als je een keer geweest bent, dan ga je jaar erop weer en dan ben je geneigd om je familie, je vrienden, je kennissen en zeggen goh, ga maar even naar de jaarmarkt in Geroede. U zou er bijna uw vakantie voor afzeggen. Dat gaat iets te ver, maar als ik zou aan kunnen passen misschien wel, ja. Hier zijn we aangekomen bij het beroemde straatje, het Slijkstraatje. Hier komen er ook heel veel toeristen. Ik hoor een mooie muziek. Even kijken waar het vandaan komt. Hallo meneer, wat vindt u van de jaarmarkt in Geroede? Ja, ik vind het fantastisch. Er zijn natuurlijk zo ontzettend veel mensen. Het is, als je hier aankomt, je kunt je auto bijna niet kwijt. Maar het is ook door het weer enzovoort. Het is zo gezellig. En met de muziek erbij en al die kraampjes en alles wat je kunt kopen. Ik vind het wel heel bijzonder. Heeft u al veel gedaan op de jaarmarkt? Nee, eigenlijk niet. We zijn er nog maar even net, zeg maar. Want ik was vanochtend al even langs gereden hier. Toen dacht ik, toen was het al druk. Maar ik vind het echt, ik heb nog niet veel gedaan. Maar we gaan zo door het Slijkstraatje en dan gaan we naar de markt. En dan hoop ik nog veel meer te zien. Oké. Nou, ik denk dat u daar wel heel veel gaat zien. Ja, ben jij er al geweest? Ben je er al geweest? Ja, wij zijn er al geweest. Het is heel leuk. Is er veel te zien? Ja. Mooi. Hallo meneer, waar heeft u al die haaitanden vandaan? Nou, de meeste haaitanden, die zwarte haaitanden, die hier in de bakjes zitten. En de haaitanden die daar aan de kaak hangen, die komen allemaal uit Katzand en uit Nieuwvliet. Die zijn allemaal hier gevonden. Hallo mevrouw, klopt het dat u net een nieuw restaurant heeft geopend? Zeg maar? Ja, klopt. Sinds 11 juni ben ik open. Is het al druk hier zo? Vandaag wel, omdat het jaarmarkt is. En ik hoop dat het zo dadelijk steeds drukker wordt natuurlijk. En wat vindt u van de jaarmarkt? Het is perfect weer voor de jaarmarkt. Het is niet warm voor naar het strand te gaan en mooi weer om lekker een biertje te komen drinken. Absoluut. Ja, oké, dank u wel. Alsjeblieft. Dit was de jaarmarkt in Geroede. Hopelijk vond u het leuk. Wij vonden het wel leuk in ieder geval. Tot het volgende keer.